met deze regelingen de bedoeling is dat de economische basis van de Caribische delen van het Koninkrijk wordt versterkt en verbreed. Wij vinden het daarom ontzettend belangrijk dat economische groei kan plaatsvinden om daarmee te zorgen dat de toekomst voor de bewoners van de eilanden beter wordt, de eilanden ook weerbaarder zijn. En tot nu toe waren die regelingen die we daarvoor kennen wel beschikbaar voor de eilanden, maar voor hen lastig toegankelijk, omdat er bij het groeifonds een ondergrens gold van 30 miljoen euro. En dat betekent natuurlijk dat je heel grote projecten moet hebben. En voor de landen waren deze regelingen niet toegankelijk. En die hebben we nu ook toegankelijk gemaakt. Dus dat betekent dat er mogelijkheid is om te investeren in de brede zin van het woord. Economisch groeipotentieel te versterken. De energietransitie te versnellen door te investeren in duurzame energie. En natuurlijk ook te werken aan het verbeteren van de levensstandaard en de werkgelegenheid. En belangrijk is daarvoor te weten, en dat staat ook allemaal uitgebreider in die Kamerbrief, is dat daarvoor maximaal 200 miljoen uit het groeifonds wordt uitgenomen voor de landen. Voor projecten die bijdragen aan duurzame en structurele economische groei. Een wat breder palet dan het Nederlandse groeifonds kent. Dit kan worden ingezet voor klimaatadaptatie, energietransitie, verbetering van het onderwijs, digitalisering, het verbeteren van de basisinfrastructuur zoals wegen, kostenefficiënte voedselproductie en verduurzaming van verschillende economische sectoren. En los daarvan dus die SDE++ middelen voor duurzame energieproductie en het mogelijk maken van de energietransitie. Daarover heeft Rob Jetten, die ook in het gebied is, alweer verteld. En het derde element van wat we openstellen is een garantieregeling die het mogelijk maakt voor bedrijven om makkelijker kredieten te krijgen. En die gaan dus ook gelden voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten.